De campus in Den Waard is 2 jaar iepen en groeit nu al uit zijn voren. Wij hebben een squalle die is gebouwd voor 12 groepen. En we zitten hier nu met 14 groepen en heeft waarschijnlijk in het komende jaar nog een 15e groep nodig. Dus het past er even net in. 12 groepen hebben hun eigen lokaal en de groepen 13 en 14, dat is groep 7 en 8. Een van de groepen 7 zit in de technieklokaal. En groep 8 die zit in de kantine van de sporthal. Dus daarmee hebben we via het stichtingsbestuur vregen om die ruimte broeken te kennen. En we hopen dat we dat ook na de vakantie nog dwaamaaien. De vooruitzichten zijn wel positief. Het stichtingsbestuur wil wel meewerken. Maar die zei er ook nadrukkelijk bij. Dit is een oplossing voor de korte termijn. Dit is wel voor zijn tijdens het bouwproces. Onder andere de vorige directeur van bouwen we net al iets. Dat is omdat de cijfers, dat is in Nederland zo, cijfers zijn leidend. Dus de cijfers jouwen aan, dit is wat er gebeuren gaat en daar is op bouwd. En op basis daarvan staat er nou een squalle wat te min plak is. Het glas is bij Martin heel vol en hij denkt in oplossingen. De oplossing die leidt in principe in het ziekje naar een oplossing op het terrein. Daar jaren ook weer cijfers bij. Dus je kan net samen zeggen, nou we gaan even wat bouwen, want alles draait om geld. En het blijkt dat Usqualle, de sprankeling, de komende jaren, in ieder geval de komende 15 jaar, minimaal 15 groepen nodig had. En daar ben je maar 12 lokaal. Dus daar leidt nog wel een oplossing in het verschiet voor de langere termijn. Dus dan heet het over, er moet wat bijgebouwd worden. En tot die tijd moeten we een tijdelijke oplossing zoeken. En daar zijn 2 mogelijkheden voor. De eerste is dat we, en dat doen we het liefst, hier op het terrein een unitdeel zetten. Waar een deel van de squalle onderwijs krijgt. En de gemeente heeft dus ook een andere oplossing aanbieden. En dat is in de oude Saat, de oude MAVO, waar de wing het in zit. Maar daar een aparte vleugel op de bovenverdieping. Waar we dan met 3 groepen, de groepen 7 en 8, in totaal meer dan 80 ben, heen verhuizen kunnen. De squalle en de campus is gebouwd voor de meerskip van Den Waard. Laten we dan die meerskip ook bij houden. Dat is ons uitgangspunt. En dat vindt het team, dat vinden de ouders, dat vinden we meestal al.